Ik fiets over straat, het is 's avonds laat en ik kijk om me heen. Het is vrijdagavond. Ik ga naar Cambuur met mijn maten. De lichtmasten branden. Het wordt al drukker in de straten. Met geel en blauw. SCC. De wedstrijd begint. Iedereen klapt en die zingt. We gaan dit keer winnen. Nou is geen trauma, want Anneke Damma die gaat het woonskip zingen. Bij elke goal van SCC. Het is vrijdagavond. We zijn bij Cambuur met ons allen. We zeiken en zeuren en hebben een mening over alle ballen. Want wij binnen de 12e man van SCC. Wij binnen de 12e man van SCC. De kroegen binnen dicht, het wordt alweer licht en ik ben alleen. Ik heb het erop kok, zo na de avondklok is er niemand op de been. Ik ben vooral opgegroeid in Belgaat, in de Kei. Daar heb ik de eerste 15 jaar van mijn leven gewoond. En toen ben ik naar Kammengeburen verhuisd. En op een gegeven moment ben ik op mezelf gaan wonen na militaire dienst. En toen woonden we hier 100 meter vanaf op de Archipelweg, vlakbij het Cambuurstadion. Wat voor jeugd wie het? Kun je het eens omschreeuwen? Ja, heel veel op straat. En daar heb ik ook het Leeuwardens geleerd. Mijn ouders wouden eigenlijk dat wij Nederlands praten, maar ja, op straat met mijn maten praat ik altijd Leeuwardens. En ja, vooral in Belgaat ja, was het zo. Wie een mooie tijd, een mooie jeugd hoor. Ja, ik heb een hele mooie jeugd had. Nou, wat ik zei, een hele hoop vrienden. Het was echt een mooi buurtje. Altijd op straat voetballen en ja, hutten bouwen en dat soort dingen. Dat, ja. Wat voor squallen had je toen? Ik ga op de Tania Burgerschool, dat was de lagere school, maar dat is later een moskee geworden en toen ja, zo'n handel. Ja, ik weet niet meer wat. Maar in elk geval, daarna heb ik op RSG gezeten op het Zeiland. Nou, dat was echt een prachtige schooltijd. Er kwamen telkens meer tussenuren, de Doelensteeg die werd telkens meer het klaslokaal. En ja, daar heb ik dat was mijn mooiste schooltijd. Wat voor muziek houden ze toen van? Vroeger in het begin van de Stones, Rolling Stones. En, maar daarna vrij gauw van de Ramones en Sex Pistols. En ja, via een vriendin van mij leerde ik naar GBH kennen. En ja, dat was wat de hardere punk en snellere punk. En daar hoorde ik de gitaar en toen had ik altijd al de droom van dat wil ik ook. Ja, die punk die leidde wel. Waarom eigenlijk? Is het nu lezen? Is dat alleen de muziek of de attitude? Waarom sprutst de punk zo bot bij die jongen? Ja, de punk, dat is echt, ik kreeg er een kick van, echte energie. En ik had het gevoel, dat ken ik ook. En ja, het heeft me altijd aangetrokken. Als klein jonkje keek ik al tegen mijn buurjongen op die met zijn militaire jas met een anarchieteken door de straat liep. En ja, ik weet niet, op een of andere manier wou ik dat altijd. Wat vonden ze er thuis van? Nou ja, vooral mijn moeke was er niet zo blij met. Ik weet nog dat ik met mijn eerste paar kisten thuis kwam uit de Dick's Dumpstore. En nou ja, de wereld verging en ik mocht niet meer naar binnen. Maar ja, dat staat ook wel in het boek te lezen. Maar ja, verder was ik eigenlijk best wel een redelijk
normaal jongen al hoor ik soms wel eens wat anders. Ja, wel veel kattenkwaad uithaalt en zo. Maar net een van het roegste soort dus. Nee, het was meer in de trend van, dat was op RSG met de vrijdagmarkt. Het was op het Zeiland natuurlijk. En dan achter bij de eierboer eieren weghalen en die over het Zeiland heen gooien. En nou ja, vervolgens moesten wij, dat hadden ze zien natuurlijk. En dan moesten wij de hele Zeiland schoonmaken toen de markt afgelopen was. Dus dat soort dingen. Hoe bist u in de muziek zelf te lonen kwam? Nou, omdat ik altijd al graag gitaar spelen wou. Toen heb ik het mezelf eigenlijk aanleerd. Ik had van een buurvrouw die hoorde mijn gepingel wel eens wat. En had ik een boek met akkoorden gekregen. En toen heb ik uit de bibliotheek zo'n Rolling Stones muziekboek gehaald waar ook akkoorden in stond. En ja, zodoende heb ik het eigenlijk geleerd. Niet gehinderd door enige opleiding of zo. Kun je je eerste gitaar nog bedenken? Wist toch wat voor gitaar dat wie? Ja, dat was, die had ik van Thierry Kamminga gekocht. Die zat bij mij in de klas toen. Van mij die ook wel bij in het programma geweest. En dat was een Aria Pro 2. Die heb ik nog steeds. Maar tegenwoordig maakt mijn zoon die maakt gitaren. Dus die gebruik ik tegenwoordig. In welke bands is jij er zitten? Hout voor de door. En in Halm zit ik nog in een hobbyband. Dat is met covers, Rolling Stones en Herman Brood. Nou, Iggy Pop, dat lijkt me wel. En die heet Stug. Kun je wat vertellen hoe Hout voor de door? Ja, Hout voor de door, dat is, ja, is opgericht begin jaren 90. En daar hebben we een paar keer met de pipe op staan. We hebben een cd met uitgebracht. Te gek, dan praten we over de halverwege 90er jaren. Toen was het nog bijzonder om een cd uit te brengen. En ja, wij wilden eigenlijk gewoon een cassettebandje demo uitbrengen. Maar die eigenaar van de studio Milan uit Metslavier, die zei dat, nou ja, het kon, voor hetzelfde kon het op cd en dan konden we ook nog winst maken. Dus ja, toen werden we in één keer heel serieus genomen als band, omdat we een cd uit hadden. Maar we konden eigenlijk nauwelijks spelen toen. Waar zit erin? Maar waar zit het in Hout voor de door? Met Eddie de Boer, Gerard Dijkstra en Rob de Graven. Waarom de naam trouwens voor die band? Nou, die hadden we bij Gerard toen bedacht. We moesten een bandnaam hebben. En Gerard kwam meteen al met Hout voor de door. En we zeiden, nee, het is veel te lang. We moeten een korte, krachtige naam hebben die goed onthouden is. Maar ja, na veel bier en een paar uur later hebben we toch maar besloten om het Hout voor de door te doen. Ja, en toen moest ik nog een logo bedenken, maar dat is ook nog lukt eigenlijk. Hout voor de door is Fries, hè? Ja, maar Hout voor de door was eigenlijk van alles wat. We zongen in het Engels, Leeuwarders en in het Fries. En ja, ik spreek eigenlijk ja, sinds ik in Halm woon Fries. Dus ja, ik had op een gegeven moment wel een liedje Hout voor de door bedacht. En die heb ik de Miskom ook nakijken laten. En nou ja, dat bleek ook nog wel aardig in elkaar te zitten qua Friese taal. Dus ja, maar Hout voor de door was ook qua muziek. Het was van ballads tot en met punk. En ja, het was van alles wat. En ja, ik had altijd al de droom om gewoon alleen maar punkrock en in het Leeuwarders. Ja, en ja, toen Hout voor de door ten einde was, toen ja, ben ik met bagger heb ik die ja, heb ik daarop aangestuurd. Dan moet ik op de rem, de politie riep me klem. En ik heb een probleem, want ik heb het lockdown syndroom. Lockdown syndroom, ik heb het lockdown syndroom. Lockdown syndroom. Nou, Kees Homsma van Batsum, die had een oefenruimte en wij gingen met Hout voor de door daar oefenen. En onze bassist die hield er toen met op. En toen het Kees die de oefenruimte had, die is bij ons met bassen gaan. Dus en ja, die anderen, Rob en Eddie, die moesten van verder weg komen.
En ja, op een gegeven moment, het leefde ook niet zo meer. En ja, de band stond niet meer op de eerste plaats. En ja, toen ben we op een gegeven moment opgehouden. Maar toen had Kees mij later gevraagd om met hem een band te beginnen. En nou, toen heb ik kon ik eindelijk mijn plan verwezenlijken van Bagger. Want die naam heb ik ooit een keer, ben ik wakker geworden in de nacht van een droom. En heb ik die naam opgeschreven. En ja, dat had ik altijd in het hoofd. En ik denk ook, dat doe ik alles ook alleen in het Leeuwarders. Dus, Nou, dat is aardig uitkwam. Ja, hoe schreef de band Bagger in? Ja, pure punk dus? ja, nou ja, sommigen zeggen ook, ja, het is eigenlijk een punk, want er zit ook wel wat metal in en zo. En, maar ja, er zijn zoveel verschillende soorten muziek. Wat we noemen tegenwoordig baggerrock met punkrock invloeden. Ja, je moet het toch in een of ander hokje zien te duwen. Waar schreef je de nummers? Doe je dat met z'n handen? Dus doe dat? En de teksten, Biggelix? Nou, ik schreef eerst altijd alle nummers en de teksten. Maar sinds Germ bij ons in de band is, die is bassist. Maar die heeft ook zijn eigen band, Scuba. En die speelt de gitaar en die schrijft daar ook de muziek. Maar die komt ook met goede ideeën en teksten aan voor baggeren tegenwoordig. Dus op een cd staan ook 2 teksten van hem en ook muziek die titelnummer Tot de Bonken. Daar is de muziek van hem grotendeels ook door hem bedacht. Dus, We beginnen de tekst meestal hoor. ja, eigenlijk over van alles en nog wat. Ja, we hebben één politiek liedje, echt politiek liedje. Dat heet De regering is een lul. Nou ja, dat zegt eigenlijk alles. En voor de rest gaat het over ja, waar ik me net inspiratie over heb. Toen met lockdown, toen was ik me op een gegeven moment zo aan het vervelen dat ik weer nummers ben gaan schrijven. En nou ja, dat werd dus het lockdown-syndroom. En nou ja, voor de rest, ja, ook dat ik gewoon mij erger als ik in een rij bij de kassa sta, bij de Lidl. Nou, daar heb ik op een gegeven moment ook maar een liedje over geschreven. Dat heet Te Druk, dat staat ook op het nieuwe album. En natuurlijk Cambuur. Wat is dat met Cambuur en die? Nou ja, ik ben niet een diehard Cambuur supporter die alle wedstrijden met gaat of zo. Maar ja, wij woonden hier vroeger op de Azipelweg. En ja, met mijn vriend ging ik, bij mij thuis was het een verzamelpunt. En we hadden, ja, gingen we naar al die wedstrijden van Cambuur. Want ja, dat was in de tijd dat ze voor de eerste keer promoveerden. En ja, we hebben twee keer metgemaakt dat ze promoveerden. Alleen op een gegeven moment verhuisden wij naar Halm. En ja, ik had het toen druk met andere dingen. En ja, toen is het wat verwaterd. Maar ja, in de krant en op televisie, ja, dat vervolg ik ze altijd wel op de voet. Maar ja, dat lied wat ik over Cambuur geschreven heb, dat is echt mijn gevoel wat ik altijd bij die wedstrijden had. Dat zit erin. En de sfeer die er toen was. Los met de band, teksten, liefhouders, de wensen in Halm, leven lekker op orde. En dan krijg je last. Ziekte. Wat is daar het verhaal van? Ja, dat, ja, ik had eerst eigenlijk helemaal niks door. Ik was voetbalcoach van het team van 2 van mijn zoons. En toen zei zijn moeder aan de kant, die zei, het koud. En nee, ik zei, nee, hoe komt het erbij? Nou, ze is helemaal te trillen. Maar dat had ik zelf niet door, omdat ik druk met het coachen bezig was. Maar ja, toen zei ze, de trilst ook aan één kant. En dat klopt niet. Dus toen ben ik naar de dokter gegaan. En ja, die moest aan Parkinson denken. En zodoende ben ik bij de neuroloog terechtgekomen. En die zei eerst van dat het niet zo was. Dat ik ja, iets anders had, een tremor. Maar ja, die klachten bleven en ik kreeg last van mijn schouder. En dat schijnt er ook wat mee te maken te hebben. En een jaar later heb ik toch een scan gedaan in het ziekenhuis. En toen kwam eruit dat ik Parkinson had. Ja, dat is 11 jaar terug. Ik was 44. Hoe kwam dat aan? Ja, het was wel schrikken.
Maar op dat moment, het is een heel geleidelijke, slupende ziekte. En op dat moment heeft er niet eens zoveel last van. Als je nou en dan eens even trillen als het koud is of als het zenuwachtig bent. Maar ja, met die medicijn, ja, dat wordt telkens meer en meer. Vroeger slikte ik een paar aspirintjes en dat was alles. Maar ja, nou, ik heb tegenwoordig een hele apotheek in mijn nachtkastje. En om de boel wat stabiel te houden. En, ja, en het gaat telkens meer in de weg zitten, ook met de band. Ik kon nooit echt goed gitaar spelen, maar wel heel strak. En ja, het zit in mijn rechterarm en ik kon het niet meer strak houden. Dat merkte ik voor de eerste keer bij de opname van onze eerste cd van Bagger, wat Suus Townhoje. Er was een nummer bij die ik altijd heel mooi spelen kon en dat lukte toen niet meer. En ja, het nummer heb ik eigenlijk nooit meer goed spelen kunnen. Maar op een gegeven moment moest ook helemaal stoppen, maar dat is wel begonnen inmiddels, hè? Ja, nou, we hebben altijd wel wat deuroefend, maar ja, optredens dat durfde ik op een gegeven moment niet meer aan, want ik was gewoon de onzekere factor. En ja, op een gegeven moment, toen werd mijn oudste zoon, die begon wat gitaar te spelen en ja, die van zijn vader alle liedjes van Hout voor de Door en Bagger, die kan hij wel spelen. Dus toen kon hij met als reserve, zeg maar, ja, als het mij niet lukte. Maar ja, die paar optredens die we deden, heb ik het eigenlijk niet nodig gehad. En ja, dan is denk ik zo vol adrenaline dat het toch wel goed gaat. En ja, toen ging de gitarist ging weg en toen hebben wij Chris gevraagd om met de band met te gaan. En ja, die kan je gitaar ook wel alleen dragen, maar ja, ik sta ook liever met een gitaar in de handen op het podium natuurlijk. Maar hoe is dat om met die zoon terug te gaan? Ja, dat is hartstikke mooi. Ja, hij is inmiddels ook het huis uit, dus dan zien we hem ook nog eens even in de oefenruimte. En ja, hij heeft zijn gitaarwerkplaats bij ons thuis. Hij maakt dan zelf die gitaren. En, maar ja, dat is echt ja, heel leuk. Want voor die leeftijd zijn er ook niet veel bandjes waarin je spelen kan. Hij heeft ook wel een vriend van hem die drumt, maar die wil bijvoorbeeld niet in een band. Wij hadden vroeger, zodra dat is maar een instrument, dan gingen we met elkaar in een band en zo. Maar ja, dat is ja, bij hem niet zo dus. Een mooi familiair verhaal, helaas de ziekte. Heel langzaam gaat dat terug. Ja. Nooit er een boek en een cd. Wat is daar het verhaal van? Want hoe komt het bij dat boek? Dus kun je eens vertellen wat voor project dit is? Nou ja, ik had zoiets, omdat we altijd deur gaan binnen met oefenen. Ja, ik bleef wel doorgaan met schrijven van liedjes. En dus, ja, er zaten volgens mij hele goede liedjes bij. En ik zei, die wil ik toch nog wel vastleggen voordat ik het niet meer kan. Ik word eind dit jaar ook geopereerd. Omdat de medicijnen niet meer goed werken na 11 jaar. Dus ja, ik weet ook niet hoe die operatie afloopt. Maar ik hoop dat het een verbetering is. Maar ik denk, ja, ik wil toch wat vaart achter zetten om die boel vast te leggen. En ja, tegenwoordig breng je niet meer een cd uit, want niemand heeft meer een cd-speler. Dus ja, en ik wil graag toch wat in handen hebben. Dus toen had ik eigenlijk van Elmar van de Tiers van Grunterp, dat is ook een poëet. En daar had ik eens een keer een discussie met, maar over gedichten. Ik zei, ja, ik kan mijn nummers ook wel voordragen. En ik zal maar niet over die hele discussie beginnen, maar in elk geval, ik ben op het idee gekomen, ik breng gewoon een soort gedichtenbundel uit. Alleen toen had ik die teksten bij elkaar, nou, dat was wel een heel dun boekje. Ja, ik ben iets van ergens in de 20 teksten. En
toen kreeg ik het idee om bij elke tekst een verhaal of een anekdote te schrijven. En ik ben begonnen te schrijven. En ja, ik heb gewoon de hele week s'avonds lang doorgeschreven. En ja, het resulteert in een boek van 145 pagina's. Helemaal in het Leeuwarders? Ja, helemaal in het Leeuwarders, ja. Ik meende dat er een Leeuwarder spelling was, maar die bleek er niet te wezen. Of die is er ooit geweest, maar er was niemand het met eens. Want ik was er zelf ook niet met eens. Dus ja, dat was nog wel even een dingetje, want ik moest ook mijn eigen spelling verzinnen. En, maar volgens mij is dat wel redelijk slaagd. Je moest een beetje consequent wezen. En, ja, en ik heb het lezen laten aan mensen en ook aan Leeuwarders. En het leest wel lekker weg, heb ik gehoord. Dus. Trots op? Ja, ja, het is misschien ook wel het begin van een nieuwe hobby. Misschien ga ik ook wel, ben ik ook wel schrijver. Of, ja, ik vind het leuk om te doen. Is Mieke Schindler er nog? Bagger. Tot de bonken. Ja, en tot de bonken, dat staat echt omdat we altijd doorgaan binnen. Van wat er ook gebeurde, van, we hebben het nooit opgegeven. Met mijn telefoontje heb ik alles wat ik wil. WhatsAppen met mijn vrienden, ik vind alles super chill. Instagram en Twitter of Facebook, ik heb zoveel vrienden, al komt er nooit in op bezoek. Computer, tablet, telefoon, iets anders is er niet. Ik ga niet meer naar buiten, want er is geen wifi. Gewoon met iemand praten, dat is er niet meer bij. Als ik wat weten wil, dan chat ik wel met die. Hoe ze verslaafd. Ik heb alles wat ik wil. Hoe ze verslaafd. Dit is beter dan een pil. Hoe ze verslaafd. Ik ben er zelf erbij. Hoe ze verslaafd. Bemoei je niet met mij. Mijn hele leven leidt te grabbel op het internet. Je mag alles van me weten. Ik twitter me te pletter. Ik heb totaal geen geheimen meer voor die, maar achter het beeldscherm is het ook best wel saai. 2 Nintendo duimen en een tabletnek. RSI. Dit wordt toch wat te gek. Maar zonder internet, dan krijg ik het benauwd. Mijn hele leven speelt zich af in de cloud. Hoe ze verslaafd. Ik heb alles wat ik wil. Hoe ze verslaafd. Dit is beter dan een pil. Hoe ze verslaafd. Ik ben er zelf toch bij. Hoe ze verslaafd. Bemoei je niet met mij. Het lockdown syndroom. Lockdown syndroom. Ik heb het lockdown syndroom. Lockdown syndroom.